Gaan we nog een keer draaien. Hey, kijk eens even. Een groene kauwgombal. Dag jongens en meisjes, leuk dat jullie weer kijken. Vandaag hebben we iets anders, namelijk geen speelgoed, maar een kauwgomballenautomaat. Deze ken je misschien wel. Hier doe je de kauwgomballen in. Hier stop je een muntje in, dan draai je eraan en dan komt aan de onderkant een kauwgombal uit. Nou, zullen we deze even openmaken en kijken of hij het echt doet? Kom, kijk mee. Zo. Kunnen we het er zo uithalen. Oké. Dan draaien we de bovenkanten af. Zo, dan halen we de zak er even uit. Zo. Kijk eens even, een zak vol kauwgomballen. Laten we eens even in de schaal zetten. Zo, ik doe het zakje open en het ruikt al heel lekker. Dan gaan we eens even kijken. Kijk eens, dat zijn er veel. Dus even kijken welke kleuren we allemaal hebben. Geel. Wit. Blauw. Rood. En groen. 5 verschillende kleuren. Doe je dat? Zullen we deze even in de automaat gaan stoppen? Zo. Nou, hij zit niet helemaal vol. Maar er zit in ieder geval genoeg in om op te eten. Zo. Kijk, en wat je dan doet, je draait hier aan. En dan komt er geen uit, maar er moet wel een muntje natuurlijk. Dus ik heb een muntje. Erin. Draaien. Hey, kijk eens even. Een witte kauwgombal. Zo, gaan we nog een keer proberen. Muntje erin. Draaien. En we hebben weer een kauwgombal. Kijk eens even, een groene. Een groene kauwgombal. Zo, nog een keer draaien. Welke kleur denken jullie dat er nu uitkomt? Hey, een rode. Kijk eens even, een rode kauwgombal. Een rode kauwgombal. Gaan we nog een keer draaien. Hey, kijk eens even. Een groene kauwgombal. Nou jongens en meisjes, dit was het alweer. Ik hoop dat jullie de video leuk vonden. Dankjewel voor het kijken. En wil je nou een berichtje ontvangen als er een nieuwe video is? Abonneer dan op ons kanaal met dat rode knopje. En dan krijg je gratis een berichtje als er weer een nieuwe video is. Nou, dankjewel voor het kijken. En tot de volgende keer. Doei!